Staatsbosbeheer had juist een grote hemelactie houden in het Lauwersmaargebied. Alle jaren komt er een soort rommel van toeristen en boten in het gebied te lonen. En dat is net alleen nog een smarrig gezicht, het kan ook gevaarlijk wezen, vooral voor de beesten. Om 9 uur samelen zo'n 30 vrijwilligers haar in het activiteitencentrum van Staatsbosbeheer. Het Lauwersmaargebied dat zonder slag zullen is aardig grut en dus is er een soort werk onder winkel. Na de laatste instructies kunnen ze op een paad. Buiten liggen de harken klaar, die kunnen jullie meenemen. Iedere groep 1 hark om het eventueel tussen het riet en uit het water, autobanden en weet ik het wat te trekken. De vrijwilligers gaan het wetter op met boordjes en ik op de dieken en de walskanten wordt drok zocht. Er wordt van alles ophellen. De oogst van nog geen minuut ziekje. Ongelooflijk. Hou vergaan. En dit zijn de dingen die je zo tegenkomt. Een standaard van een bromfiets. En een surfplank. Nou, moet je kijken. Dat is mooi, joh. Een nakomertje. Binnen de laatste keren staan 3 zeecontainers ook wat bij elkaar sammelen. En dat verhoort het eens net. Dus de hemeldij blijft voor eerst nog wel even nedig. Misschien net elke jaar. Misschien moet ik wat meer bijhouden tot hierheen. Maar 1 keer in de 2 jaar is het wel heel handig om deze dag te organiseren. En is het ook noodzakelijk om deze dag te organiseren. Maar het zou nog beter wezen door de mensen op te voeden.